Wij zijn de Jonge Brokken en wij gaan zingen Danza 25. Hey! Hij mag aan. Komt-ie dan? Goed klaar hoor! We zijn hier met z'n allen voor dit mooie feest. Dit wordt een mooie avond, we dansen als een beest. En als je dat niet doet, dan hoor je er niet bij. We drinken erop los, we dansen zij aan zij. Ontmoet in 81, getrouwd in 86. Na 10 jaar was het prachtig, dan vonden ze zo prachtig. De tweede was een dochter, die kwam met veel gekrijs. Je vindt haar nu op Marktplaats voor een mooie prijs. 97 was er verhuisd, 2004 kwam het huis, was dus onze hond. Toen was de cirkel rond. Een dagverblijf op Lek op straat. Ik weet echt niet waar dit op slaat. Dus we nemen er nog één. Ook al sta je nu alleen. Ontmoet in 81. En getrouwd in 86. Na 10 jaar was het prachtig. Dat vonden ze zo prachtig. De tweede was een dochter. Die kwam met veel gekrijs. Je vindt haar nu op Marktplaats. Voor een mooie prijs. Zij is nu Sarah. En hij is Abraham. Ze eten geen lunch. Altijd een boterham. Het liefst met jam of ham. Zij zijn de andere wandel. Hij begon ermee, maar zij gaat nu al mee. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Na 25 jaar zijn ze nog bij elkaar. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Begon in Mallorca en vandaag in de Schumpie. Oi, oi, oi. Getrouwd in 86. Na 10 jaar was het prachtig, dat vonden ze zo prachtig. De tweede was een dochter, die kwam met veel gekrijs. Ik vond haar nu op Marktplaats, voor een mooie prijs. Dames en heren, wij zijn de Jonge Brokken. Dit is Terrelino! Dit is El Rico! Dit is Grado! En ik ben Rijntje. En het gaat over het refrein! Komt-ie? Ontmoet in 81, getrouwd in 86. Na 10 jaar was het prachtig, dat vonden ze zo prachtig. De tweede was een dochter, die kwam met veel gekrijs. Je vindt haar nu op Marktplaats, voor een mooie prijs. Maar jongens,